oud. Inmiddels bezig met de uitvoering van hun onderdeel. De scheenstellen, position D. De laatste oefening voor hun. En ook een die weet wat van haar verwacht wordt. Niet bijten, overgaan tot bewaken. Twee meter afstand. In acht nemen. Verwijzen, sommeren naar de helper toe. Die richting gaan we op het lijn tekenen. En dan is het zo dadelijk als een teken in de boek. Teken mijn boekje. De lucht in de gaten. Commando halt. Andere kant opvolgen. 25 meter weg volgen. En dan zit op deze wedstrijd.